Goedemiddag, goedemiddag. Goedemiddag vanuit Coroni op de eerste plaats. Goedemiddag aan Suriname. Goedemiddag aan de mensen van ons daar in Nederland diaspora. Goedemiddag voor een ieder. Winspeetang, webari, wanshoot bakana. En voor koning Jezus. Vandaag ga ik een kleine live starten. Want je live gewoon voor €1. We tak over wat onderwerp samen. We tak ik ba om een leesving. Maar we tak bakatide erover. Vandaag gaan wij weer erover praten. Omdat nou een onderwerp zijn. We tak vaak erover. Maar tot nu toe geen resultaat. Geen resultaat. Blijf bij. Geen resultaat. Luko, al een tijdje met klagen van passie. Gabriel? Al een tijdje met klagen van passie. Je aan de kraag weg. Of hou meteen goede. Al een tijdje met klagen van passie. Maar is het niet misdong? Met domme denk dat ik. Ja, ik ben er. Dus al een tijdje, we takken over haar passie. Zou we me gebruiken naar in corona. Al een tijdje we takken hierover, maar tide. Mire ik ga chima tot nes. Constant je fait swing te pa passie. Constant je fait swing te pa passie. Constant. Luko men je verzekeren wat je nou. Voorheen en nu. Dus toen en nu. Luko men je verzekeren wat je nou. Keur Alassani. Michael, waar is mijn pij? Hey, het is genoeg, het is genoeg, het is genoeg. Het is genoeg. Al een tijdje. Luko men je pij wat geef keur verzekerd. Maar laten we dat even aan de kant laten. Meneer Stephen Chang, tire me volg wel live voor Ibu Jones, Assemblee. Dus to orga, bij Italië kuldipsi, want aan elkaar B en elkaar. Atramata kemoro grovo, bij Italië kuldipsi. To orga even tinsana voor aannemen Roko, a volg elei eronder. PG dat ben de rechter, de man. Wan vervolgbron toch heel snel, zo snel mogelijk. Maar wat aantal tingba, de mangi, wat antwoord tap den toeman de feti, giwang offerte, wat aannemen Roko. In Sranang. Dus Sranang kost zo makkelijk, Sranang is zo corrupt, dat gewoon te orga en hoor wat je systeem napoelijk van Ibu Jones taking. Dus we horen orga knap gewoon pe, eitja, bande pech, akantja dede, Aitja ongoloku, aitja mankeri. Wat Oost-West verbinding. Voor Marowijnen, dan quarantaine. En zolang je zegt op een broodje, dat doet corona baar slecht. Baar slecht. Baar slecht. Dus anuatori taki atori leki. Tak na B bij Italië, K kuldipsing, den toemadiwan de spuit nodig via rechter. Sommige aanmerken voor Begiroko. Maar bij Italië, teki bij kans om 1000 kubsanti per jaar zou wel gelegen. Bij de man ben stapelen op na de frisde voor ben mek a passief corona. De man teka je santi guani keri. Go besant passi, gi vriend, gi mati, gi so. Dus hij herteng, next no man doen na passi voor Sranang, corona, maar we zijn aan quarantaine. Dat de aannemer play per rechter moet doen uitspraak. Rechter baka, de partijdig, de man tak sumam kisaroko of sumam kisaroko, bij Italië vallen weg, kuldipse van Yabaroko otoye begin. Kuldipse vallen weg, bij Italië. Dus omoro goedina kondresa de kasanan, omoro wa bigay fumoni, omoro uwani. Zo no bij Sranang, dosena las magotang, awantra kondre.
Zo no bij Sranan, doa bijay zo in a kondre Sranan pe libi. Zo no bij a kondre, do ja alas ma weg. Da kondre af unu, dat we dus zo wanange, wan broke, wan meke nou zaak. Dat umus do. Maar kondre tanga nou na democratisch. En if a zo we handela volk, dan me taki, me taki. In feite, alla den san di sebsa. Da wansan musup sabaka in Sranang. Ja toch, mino sap musup sabaka in Sranang. If no natuurram, of sawamchi ale fado no man vertanging. Nog steeds heb je delen in Paramaribo, San Sungo, Saramaka, Koroni, nog steeds heb je plaatsen San Sungo. Voor een beleid, Sang, u bent tako de morobung, u no man setting. Mino kof spreken aan NDP. Na uno aba neftikau anu. If je hara neftiki no de pura dentermanu, de ane brudu, ane neftiki denyu anu NDP. Minister Stepanjang, de man bent tak dorische voor jou. Wou soort ophef ben kong. In feite de man kan puri, want is zwakkie dat pa ministerie. Ja man nape, sa emorie. Ja man nape, sa tanteri. Ino man na systeem nati. Da fayo draai aan beleid ja kondre. Van Hoogherenstraat, one probleem, jaar in jaar uit, jaar in jaar uit. Van Hoogherenstraat, jaar in jaar uit. En nu een probleem, maar die kong, die saptaki, dat piebos do, ik ben bereid voor to, ik ben aan een plan voor aanpak. We jikoroni asem stif, moedelijk behandeling. Monne somber ben het in de televisie, live. Ama tegi Gerald Hardeweg, luku if je chikoroni tapa karta in assistentie de manseti. We zijn nergens te zien, nergens te vinden. Twee, omdat hij una zetel. Maar toch, na koroni mek NDP win via P. Anga one zetel. Dan no kan je koroni zo'n behandeling toch. Alla die we rega ni keri. Isabi toch man, luka passi. Luku a passi. Mi ta kontrasani. Kande adhesief koroni. E mek moeite en nek isa ondersteunen Paramaribo. Amande geleide na owi, meneer Molly, min nefo, mi bigi nefo, a bigi moromi. Kande nek isa ondersteunen ook toe Paramaribo. Dus daarmee moeten we ook rekening houden. Is de neti mi gos domitaki? Me go live. Me karde manen gewoon omdat na realiteit. Maar kom karde ma ook toe, je atrasi taki. Kande de manen kisa ondersteunen ook toe Paramaribo. Faisal Abdul Gafour. Wanneer voor fika korif play ko fetangami. Tak me tak walo via Facebook. Ama geluk taki de man sambem de no bende. Ama geluk taka ben doan beri be beri me ki akons schotvrij eruit. Dus aan never view dat hij if ere amanati to aan never view dat hij no sabem tu. Maar aan never view dat hij mek akwalis eta koroni anom kom te beri de am kon gewoon da oshi. Van kronto watra ik win kronto bere. Hij heeft één geluk dat abende aan beri dat de man sambem de sabito. Dus hij heeft geluk. Omdat hij met carry steeds in life. Omdat mitaki Faisal Abdul, if je die na top voor NDP, Peyanga Simons de, in dat kabinet, iemand takwa wordt autoji koroni. Want je doet business in koroni, ja omen kou in koroni ekweki. Je reju ranger ka koroni spomisi van die olo ibanti begine spang. Me begrijp je. Maar je koron familie, dat je mag ook een systeem. If Paramaribo want you want stief, moet behandeling. You die na top. Baka Simons na je taki miere en na true. A je zit wel een vrouw op in kabinet. Breng zo Karine ook toetok. Breng zo Karine ook toetok. Breng zo Karine ook toetok. Dat zijn de kinderen man kom op jouw systeem voor corona. Je hebt koude kotje zo. Je doet only business. Je doet al business in corona. Maar verder doe je niks voor ons. Verder doe je niks voor ons. Je toch, Kardeman go takanga de minister Stepanjang, G koroni, ta 3 hori. Uno overdrijf. Kuluku papap. Ju 8 ton aan asfalt, ano afvalere, asfalt. Gu 80 ton, ku lab de olo alfas. Do we wakti, wan begrotingsbehandeling keur goed ik bato. Usho men money e gona personeel wan kabinet.
2000 zoveel is mijn rokona kabinet. Vakang. Yokohama visserijbedrijf. Op de personeel dat hij in Roko. 2000 zoveel. Wan kabinet voor president in Suriname. 2000 zoveel is maar. 830 miljoen SRD. Ik go aan salarisie wan na kabinet voor president. Nanga zou de bezig in de congres de Kasernang boy. 830 miljoen. Ik go naar kabinet voor president Simons. Verroko dubung. En wanneer als dong, maar next nee go boom. Amoni mo go na bevordering. Isabo lang aan Meroko bam no makis van bevordering. Amoni mo go zo voor voerstoelagen, voor voerkosten voor Simons. Nou, dat zoveel miljoen SRD. Fusang, fusa ede. Fusang. Kode ernstig boy. Brunsi taken pirbosu. Lady R taken pirbosu. Mine go live e fight Brunsi. Mine go live e fight Lady R. De man taki Brunsi de eerlijk. Lady R de eerlijk. Want no one fusa ook die NDP. No man ko aan de bot. A de man sang bende buiten bereik de ina systeem no de. Ja to, aki moto pa bende. Bisike pa bende. Pede man bende. Ja to. Pede man sambe wakanga bota ala digwa kruto so fu ano ben beni strafu. Pou bende. Pou bende. Na unus dono e me kuche fuches. Uno. Hey. Hey. Ah, je go duro. Je begrijpt toch? No of de massa no de dina systeem no be ondersteun bota die via P fitanga man die Holland fitanga via P sroto bota no afu no be stapanga man fu amano sroto amam ba flow egwe amama kusonte ulasama no afu no sandina top no de no afu nooit mis de man wakanga man go na gerechtshof nooit mis uno u go ondersteun papa bota de abendine mi chere nooit mis uno na no uno etai wolo fromu me bige tegu ano NDP voetbaltas donu de draai kondre daarom ik Brunsi tak zoveel daarom ik Lady R kon veel eruit ano NDP bouten ze welen e draai NDP no de dus Jimmy ano NDP is de no de no manom koji NDP toranga mi spantori brada no ma era mi man ja to want die ma actie Simons taki den toerei sei gwa buiten la omena kos ano man taki maar je hoort me onder uw geliederen, ik doe al op vrouw Moussani. De man zegt niks. Luka abokroting moro voor dan dat sa BMD. Je toch, achter zoveel miljoen, ik go naar uw kabinet wang. Je toch, een moesu, want we assemblee dat is 130 dusu among. Dus sommige moet moest go dape. Daar kon er het tawam, unuma asfalteer passie, unuma lap de olova passie. Van hogere straat, niks unuma doen. Voor mij waar ik eens kan verdoen. Brunsi, je schrijft veel lul. No imara stekker. Upura stekker. De noma doen niks nangei. Rusland, je schrijft noma seki. Pura stekker. Me kon je voor kiezen komen. Want de man zegt focus oil en gas voor een miljonair en een biljonair. Dat volk otan pina. Want if unoma lot passie, unoma asfalteer passie. Gezondheidszorg, unoma doen noti. Onderwijs, unoma doen niks. Sociale zorg, niks unoma doen. De wist ook die oil en gas. Met arakeren fadong. Met nieuwe verkiezingsschrijf uit. En money zo veel. Voor begrotingsbehandeling. 1 persoon veel miljard. De organiseer verkiezingen in Baka. De organiseer verkiezingen in Baka. Suma wini. Ja toch. Maar. Uno stem. Pota partij zo bij afho. Tako o setting. Dat Simon zet goed dood leuk. En we beloven voor niks. Dit maar accent taki, de tu buitenlandse reisving, om een kost en om een taki, no een taki. Een plek tak vrouwto, zal op hem voor dat taki. Om een kost, want ateke is staf goed ook. A hele staf atek goed ook. A hele staf sang moest kiezen uit gewoon zoveel miljoen SRD pai. Ja toch? Bevordering. Is het op mijn landikantoro? Is het op mijn ministeries maar de kies bevordering? Maar je tak bevordering, die kabinet. Kabinetstoelagen. Alles wat toelagen we kiezen in dat kabinet. Sana reden. We pina kondre. We kondre op. Jullie zijn oud politiek denkend mens, man. Jullie zijn allemaal oud politiek denkend mens. Gadom karuka ozo en sei. Mek jongwan sei stuka na universiteit. Mek jongwan sana bachelor, doctorandus kiskans. No jong op China jong boy sei stuka isranang. No ap kans in a kondre isranang. Nanga de soort regering die saai draai. No wang.
Daarom ik zo'n mensen mee gaan buitenland. Je vrouw is die is verpleegster is de gwe om a gerommel, a furufunu, a hebsuk, a bijayfunu. Alas mij trekken terug gwe. De theotak sotra mo firan fasi. Wie brood men eet, de taal men spreekt. Luka passief koroni. Stepan Shang, inoman jutu, ano begi tu yere. For me, we can step up, jongen. Inom stap uit, stap op. Inom stap in ook toe, stap op. Pakkie bisse. Wat er even, dus na next, minimaal verstaan, minimaal verstaan in een kondre boy. Maar na heb zich, a bijang a furu, dat die wij kiru. Uno lop stranang, if we lop stranang, lek politiek man, lek assemblee man, lek wa president, lek wa vice-president, ubo set beleid giland en volk. Hier die we die assemblee e verkader gi akkefiche sani. Low sani. Tanga no nooit misschien u vergader het in de assemblee. In bijkans waar je sa gi afvolk. Gi dem chisa dat te huis no manjala de. Gi asiya na pe bigisma fude u igi bigisma. Unoma mek wet gi des monatief de abe morobong. De je vrouw zet de kip ching urenlang e lukuding. Den datra de verpleegkunde. Ja toch? Ja toch? De chirurg wolo writ man in het systeem. De moest je punish. Unus dongo ekisamoni gratis. Agono zoveel miljoen SRD go naar kabinet voor president. En Aroko sa des mij doen aan 0,0. Dan luko men money go dape. Ja? Don nog beter voor voes te lachen. Hoor zoveel miljoen. Dins auto e rego go pension. Dins auto e rego do dottori. Dins auto nanga lanti oling. Wie e pa ya gelakelijk volk? Wie? De wam chilanti man sanda schaal 4, 5. Wam chin 12 dus un telanti koti. I hoor IT of negi. I ne mek beleid gi volk. Ja toch, if you mek beleid gi volk. I ne bo teki a wana dertuk dus u mee in assisti. I bo tak nee, kom ik wel wat snel. De we kies winst taktek. Maar nee, suma no lop money. Suma no lop money. Tiere koffiebreak, we schotsa verkadering, we drink blue label, black label, gold label. En dan zat we drink dat pe. Want bouwt dat je me gaat den pres dat pek ba. Boom fusa nim goshi. Ja, ik met taki. Brada, u lassen so boy MDP, u lassen so boy ekte boy. Ekte u lassen. No man sa roko pour via pe. No man sa roko pour via pe. No kong aan de mag. Uno kies next. Niet eens een beloning of verhuldiging. Next uno juno. Next uno gide man san fita fita san toki. Teleka dede. Next uno kisi. Maar luko men money begroot. Die kabinet. Kabinet president a 2000 soevelisma. Actie minister sawe do. 2000 soevelisma roko na kabinet voor president. A kondrebem draai. Lekwan tol. Lekwan tol a kondrebem draai. Hoge belastingmoney e pay so many voor noti. AOV voor bigisma 0,0. Pensioen, den bigisma sa roko ja kondre afesi. Luku desma money. Belachelijk, shempon unu beleid. Shempon unu. U beleid na 0,0. Daarom ik normaal tak NDP torangami. Mi ook gona abob. Mo gwa abob. Mo go onderstuur manorat. Taka man kan give een project. Resvel, moskiti voor een project. Dat ik kan doen tutoriëren. Roko pa mi chim chim. En die pine gia kans dat die. Na bota be gia kans dat die. Die be gwa boten ze. De acties zij want doen, they ondersteunen. Dat if you verstaan krijg, dat je ondersteunt, dan kan je pa terug voor kan je po antrama. Maar NDP is zo nodig. En NDP bota. En DNP is zo nodig. DNP onderleiding voor bosje, alleen bosje de weilen noemen. Maar na DNP is doen, na beleid voor DNP de mij voor nodig zogenaamde NDP. No push de man mangi. Saya taki e yepisma, u kan kong. Aton pai de beret voor yepisma u kan go. NDP wang de mij doeleki, want er zijn geloten dem gia voor money.
Me swerengi. De mij bij wat ik vrouw. De mij bij osoji buiten vrouw. Dat de malibi. De mij zijn buiten mij go Aruba, Sint Maarten, go chillen. Dat de ma NDP. NDP, DNP. En een NDP bouw tussen. NDP bouw tussen. Gewoon bij push you. Go do je sani. NDP is nodig. If de mooie pi. Je hebt waka. 20 presi. Toch in een kisem kisi. Want jij NDP'er. Sa is saboteren. Le krabo in bari. Ik tak mo actie audiëntie qua kabinet voor president. Mina nou los toe. Ik betel actie audiëntie qua minister Manorat. Gos doet kan man goede kwa jonge ondernemer van man begrijp me. Man send man coach werkelijk if de bezig. Man push. Maar mina nou een vier morgen qua NDP kabinet. Ja toch man. Dape Rosita King bana so dala ma huigelaar. So de man dat is doen op kabinet president. Teko de bigel lugu so de bigel tek telefoon bel. Lagi mati lagi man. De sa tu e do. Maar laat de vrouw kabinet weer want de vrouw kan zeggen dat na verstand de golodin de verstand de potentie van die politiek kom misbruiken yo kies siki yo tek siki go die vrouw een man sika oso ai dim taku be mandi takwa met ben datorarika sam besmet wo kamaf voor NDP atef bosje do be firan fasi u be firan fasi mana trutori atef bosje wa writ Japanis met da Torari Keita. Zij naai de man blue, de man schrijft naar verstaan. Besmet wel of de man. Kauro. Uno lolera. Zo je libi NDP. Ulop umasma. Uno lop man de roko tranga. Ulop man vrouw. Ulop umasma. A zo de. A manengre no kando bot na NDP. If a NDP bota, dat sowieso. Maar NDP DNP nude. Ine kando. Ine kong. Terwijl ondersteunen we organ en we bedoelen dat no, sabito, next de manier doe in een country brada, next. Simons, ik val. Daarom ik dat ben taking. Dat kan normaal stem je een vrouw zo plaatsen, en normaal stem je een bejaarde vrouw, door bij mandi. En dit zijn die zitten, in een toegang, in een inzicht, in een beleid, die we stippen leuk. Je praat meer dan dat je doet, mevrouw Simons. Je praat meer dan dat je doet. Aboy taken to anoma onderstuur bij de vrouw toch dat u bij firma vast toch maar no me begrip aboy sede me kabeta kasati wan walo sanep sa ondri no so ajesina ai shi de kon bar transparant beleid sana transparant beleid giu wat houdt transparantie in dat zelf kan je no sabi mi fug af NDP in sana boy voor mij partij kan broken ook moto. Next une doe je strana volk. Na NDP bouten se je pa volk. Na NDP bouten se bouw broki. Na NDP bouten se bouw oso. Na NDP me kis ma kreeg voor san sa dugide. Na NDP bouten se weilen. En de NDP is te noemen. Na NDP DNP. Brosita ken talk. Brosi no late talk. Lead die SRF taken talk. Als man no late talk, die waren ook aan NDP, dat in daar onder de man, dat die daar onder de man, dat kon er niet draaien. De wang samen zitten. Friends and family, u bent constant ook, maar nu, na balera toe steppel uit. Friends and family. De journalist ook toe. U zijn stel Simons bepaalde vraag. U noemt Freda vrouw. U accent bepaalde vraag gewoon pirbozo. Want if bij de mimbo accent. Je kunt dat kunnen beloven next, metro president. Dat zijn bij elkaar aan huis, maar zo kun je lullen des maar zo voor stem G. Solis unu san koni uwe kon dong. Dat de man die dong, uwe vergeet de man no do, je de man dong kan de. Luka passief koroni man. Luka passi, ale fadong songen opo. Ale fadong songen opo. Niemand mag, no as mo neme kesre bosorak. Ala di te regatot nes ya fe swing. Sole shi swing wa fe so wagi. De wagi sere fe swing. De wagi sere fi, de masere de wagi so wite oki rat meer. Da fe pika passi, piki. Je rei bronvis, je ko tap tra help. Je dus asan voor ferie, asan ko irritant, is irriterend. Is irriterend nu. Dus corona,
Efu, adesso tak de manager gehoor na uno, u meka volk sabi. Want u stem je NDP, voor de meka win via P. Ondanks u no ba zetel, u stem, mek de man meka wini. Want na kronisting, go pot erbij voor win de man. They say, if de man gi gehoor, mek u sabi. Meneer Molly, je coördineert OWTC. If de man gi gehoor, mek u sabi. No so tewo kosunu na terecht. En omdat je NDP'er, dat je verheft tegen nu, mek u sabi. Want daar ben de VAP, na lekso de betego auto mek u sabi. Asamu ko hou op nou. NDP. En de NDP velen bouwt se draai kondre no de. Want if a bouwt en aboli buso. Kude eerlijk brada mi man. Asafa passi, a confirm mi ba. If een professeur fire, la stawa wagi. Mo me kon film juro. Fa de wagi e dan men vraag. De man de genoeg zak voor saka in de olo. Boerenstuk. So bante o sutulis op sa. Wat is dat op sa? Wat trekker van dat kopennaam toch? Dus, me luku daki. Safe sanga systeem voor corona jongen. We vrede atop voor foto. Of unoman taki. Ik ben tegen dat jullie hebben het recht voor op een presidentiële commissie in corona. Die mi kan atori, mi kon baka uno, weiger. No, us donade gebaka pere. Want passi savere ala. Luko ves scootpost. Luko ves scootpost PDC rego ala diaroko. Luko ves scootpost peyum ben go bang. Luko pedape, luko fasi eruit. Is schaamteloos. In corona is schaamteloos. Ik kan karwa aantal pressie moro. Luko ves big boy liefel. Schaamteloos. Tierij kon resort wel gelegen, meriso. Ves marsje. Ano kang. Dit zijn nog day. Ano wiki. Na maanden niet ba. A situatie is spelen schrift voor. Dat just NDP, DNP offer. Dus we maken maar de voorzien. Dat we komen kwam gebaar zoeken en voelen passie. Gado straf voor boy. Gado straf voor funu boy. Misabi. Gado straf boom voor funu. Jullie zijn onterecht bezig met het volk. Ai. Want passie zijn ze omrij. Voldoe dagelijkse behoeften. Una grip. U kan bedanken. Van mij, u tek gwa foto. Mi het me het vel, gota kan minister. Me na kan je te vragen priti. Tem na kita pata foto. Le kwanta malu wato af waleu. Me prita je te vragen. Dat suma wani. Le klei van minister kan play alsof do reageer. Dat moet tegen taki man. Aroki de man. Koron kon je belangere. Want u die gevaar. Dus use don't pay de brada. Je na leefwachtide, tamara yawa normale burger. No weer mi ede. En na kan je te vragen, voor minister, verstand taki, na urgent, a moest komen op nodig in geval voor corona. A passie fout. Wat is er? Hey, met de life no stress meer, boy. Bon. A passie toch, man. Niemand hoor je wat zeggen. Oes dan gewoon. Kan doen want tak niks, geen probleem. Maar het is niet leuk en dat boen zo. No man, eerlijk gezegd, no. Mij wij spreken beleid voor via NDP. Omdat na NDP bouwen ook kijk dat je die via P bent doen. Na NDP bevindt dat je te denken doen door zitting. Na NDP's doen, sawajarik ba. Na sem NDP die zie. Bij Belloon voor go live, een fight, een bepaalde systeem. Na sem NDP die bij Kong, alla die live, voor fight via P voor motor. Die via P motor nodig, zitten wij nu met de gebakken peren. En kom begin tegen de topper voor NDP. De zogenaamde topper voor NDP. Zij lukken het meer veel live. Meneer Begimaf lukken me live. Meneer Begimaf de boenangamang. Meneer Begimaf develop me en taki, sang awal mim taki. Meneer contact ik de andere stuk. Meneer contacti gi samuseti. Want tapasi seti, de allemaal abem chimoroboom. Nikeri bevrijd. Nikeri abem te verduren.
Nigeria bent te verduren. No de man statiek ba Nigeria. Zogenaamd alleen. De meer asfaltering alleen. Baka drie moa passief baka. Dus ik heb een ander denkwijze van de NDP en een ander beeld. Maar wat voor een ook. En een NDP, naar DNP, NDP. Daarom heb ik Brunsi Fayou toch. Brunsi Karunen toch. Zonder bij Brunsi. Zonder heb ik terug aan Brunsi. Lady Ertaken toch. Te yang dibrim yang lang voorkuto. Zonder gaan wat tegen reactie. Us do in kabinet no more. We look de live. We here. Mek desmatan taki. Mek a volk sabi. Mek a jeugd sabi. Je gaat foto. A jeugd in moet scoren. Wat er 20 groeien op dem cinema bij gwa oso. Ja? Brunsi dat kan kondreslu. Me begrijp Brunsi dan in taki. Maar inderdaad a kondreslu. Je ziet wat ik heb chewaka. No awan sof. No awan wat er de anu. Awan bes munif gwa oso. Tamara no sa focus score fe mano abi. Uchara kondre gi wan soort klem. Wan soort. Ay NDP. Uchara kondre wan soort. A20. BEP. PL. PL ati me puri wan pronto. Nati bosu wan. Sa de men fitang enude. Brunsi takik ba na NDP. Maar te de man check het jou. If de zo. Brunsi de ik moet me kan regeren van don bam. Dan we kan een resolutie. Stem baka. Dat UNDP, je go baka oppositie. Want we hebben toch niks aan jou als partij. Als we in de boot, dan gaan we open armen. Maar we gaan niks naar NDP, die zijn naar NDP, naar NDP, DNP. Dus NDP op het visie, dat DNP, daar baka. Bosje model toch. Daar heb ik op een partij toch, die aan NDP binden. Daar heb ik boota ben klappen toch. Hoe kan tak zo wanneer? Wala mala, san sabita kwa NDP in topper systeem. U kan beamen. A beleid zou stippel uit. Ano ap frukto, ano die frukto. Awan beleid zou wo sterf uitgwe. De ode alaste zit een termijn voor NDP in wat historia voor verkiezingsrana. U no kon uit moran de mag. Lek voor no via pino kon uit moro. De no kon uit moran de mag. De Brunsi sa golek president voor strana walisi. Lek historia da sa moro boom. Ja toch. Dan mek Brunsi gos do alisi, lek president Fusranang, da ko luku faude. We klaken te kamanoman free, amanoman free, wis amanoman free, aman VP kan free. E Brunsi do president inoman free gwa buitenland, a VP van man moesman free. Da uno spang, ma toka man kisu an kans, in Sranang, kada man kan do bumoro uno. Want de man die we shilek do doing, na import nat. Na so import na wan tigri ma wees kapukrosi. Na wan leeuw ma weer wan olifantenhuid. Na so udi na partij no de NDP. Ja toch, tramei dala tramang, tramanoma kande mag, tramanoma kiskan, so je denki, unuwang. NDP sans de nu de NDP, DNP, na ik, de rest mag stikken. Ik hoor niks van meneer Reymer. Ik hoor niks van Asabina. Meneer niks voor nu, maar die na coalitie ook toe. Als zo wordt NDP er kan nu, en voor de mamoro, waar ik moto. Wat trefverkiezing, unaf komoro ook toe. Wat geen partij doet, ta weg. We sera volk om NDP, DNP. We bego. All en geswe wakti. Voor een biljonair en een miljonair. If no de unomala passie. Begrotingsbehandeling keur goed. Aramwerk de moro hei. Wo luku sa wo do. Wo luku sa volk. Dus. Begroting aan keur goed. De mij taxen zo over kabinet-president. Kabinet-president. Slotwoord, dat de elkaar de ambtenaar, de mensen kies pensioen aan AOV. Maar de begroting keur goed. Na zo'n kabinetisme. 2000 sovelisme. Zo om tien kondre. 2000 sovelisme ook aan een kabinet. Dat toch kan kondre niet draaien. Zo furu. Zo roof. 2000 sovelisme ook aan kabinet voor president. Toch kan kondre niet draaien. Om mijn adviseur. Om mijn doctorandus. Wala maar lek toiletpapier. Tego ilolo figibele spulder. 2000 sovelisme ook aan een kabinet voor president. Saus dona pedu. Sang. Fusang. 800 zoveel miljoen.
Muka unu aan loon, aan lonen, aan uitkering, etc. Aan verhoging, aan benoeming. En alles wat sani, brother. Uno loopt stranang. Uno loopt stranang. Dus de Simons komt er een president, a play ringen driwagi, a schijn, koti schijn, schijn heilig, schijn. Als maar nou een duidelijke plan, en nou een visie. A visie, na pe dekif chara kondrego. A messi, na a traject zijn volk. A traject no de, wa agro zoveel miljoen. In Pailand, man, zijn roko onder you, kabinet. No man, is moordend, is moordend. Dus mo doe oproep in Sranang dat we moeten masali NDP. Ai, we moeten masali NDP. Alas masang be ondersteunen via NDP. If you don't ondersteunen no spang. We moeten masali NDP en we gaan een bombetje groep. En toen we maken duidelijk zijn reden. We konden er niet draaien. Jong op ching, angry. Skor op ching, probleem. Atoso, de rest no de. Ala, probleem. We apreden genoeg te harik moeten naar NDP. Trouwens, u bent de bautiste. U no bent de NDP. U bent de bautiste. NDP'er, na moro takru volk in Sranang. Wa NDP'er, na moro takrus men Sranang. We kos NPS ma. U takru moro NPS is ma. Wa NDP'er, if you kies steun voor NDP's ma. Ei saboteri. Wat we maken mee attenf bouta weilen. De saboteren nu lek young boy. Nooit bouta se ma hepu nu de hoor ala de sa so wen kisi. Ai. Ook o time NDP. U takru moro via peace ma NDS is ma. U had dragen. Mi de lango mindri mishi. Du komen hier in de NDP no man gro politiek wise. Maar alles wat mi doe NDP. Wan bo fouder is de man no man kimi. We angam masala moto. Uno wakti verkiezing. Van complete kan verkiezing steun. We angam masalik moto. Want voor mij waren geen eens mufadong. Voor 2028. Ara geen eens mufadong. Am fadong. Ongeacht meka fadong. De man een duidelijke plannen aan kondre ja volk. De man abi. Tere me gwa reis. De me teka las ma mee. Het is acties en kost. De naman taki, maar die shanto ki bens do weilen, do ba, ube go aksama ome, walo koba be taki, ome mo naman spen, fugwa buitenland. No, uno naman opo bek taki, ome mo nieuwe spen, uno naman taki tok. Mo ba eindigen a live disi? A live be go specific om a passief koroni. Disi, if de man eweri e de kara gemeenschap, a gemeenschap nee backup. You want swaki, like deze. Kara gemeenschap me koe verstaan. Wanneer molly mi familie, if je zit kan play aan raadpleeg a bevolking. Lek va, a deze heeft niet keri tak pirbosu. O gwangas gemeenschap a strati. Direct de man begrijpt niet keri. Koroni wang, us de vrede, us de lek bobo. Dat Theophilus heeft aangesproken, dat we wangen dat aangifte geven voor smaad en laster. Lucas had deze heeft niet keer toch? Attack gewoon in de media, dat je hebt de papasi. Direct de magie gehoor. Koroni was to lek bobo. Zo lek bobo gewoon. Mi meld ook ba, sana het model. Onderwerp live, maar voorlopig mi nog live. Dit is de laatste live even. Om te naar passie, mi gi NDP mi bosko pukba, NDP, DNP, mi ju mi bosko pukba, mi tego taki. Tino hier next fu, u de basic is het wel een complot, voor haar al gros gona a bob. Desnoos. Tok bro site u takwe pina, u da NDP takwe pina. Bro saliti, bro si blefu no ka, bro taku da NDP ma we pina, en ama lita true. Koron une pina, ma amaleti atru. U di NDP ma we pina.